Ja. Goedendag. Goedendag. Heren. Wat kunt u zeggen over de Rijksministerraad van vandaag? Nou, ik ben heel blij met het resultaat vandaag. Ik kan het wel even voorklappen. Dus al krijgen we nu liquiditeitssteun. Dus we hebben voldoende mate voldaan aan de liquiditeitssteun. En dat is heel goed voor Curaçao. Ja. Dat is de zevende tranche. Ja, in één keer of twee delen? Ja, gewoon in één keer. In één Hoeveel? keer. Ja, 76. Dus niet die 200 en nog wat. Wat zeg je? Niet die 200 en nog wat die Curaçao officieel heeft gevraagd. Nou, dat is wat de CFD heeft aangedaan. Ja. Maar dat betekent wel dat we nog steeds in kleine problemen zijn, want dit is niet genoeg om tot december. Ja, maar ik ben daar niet degene die daarover gaat. Dus waarschijnlijk komt er een plan. We kunnen werken. Heeft dit bijvoorbeeld ook gevolgen steun voor de allerarmsten? Die is nog maar tot december. Dat bedoel ik. Kijk, Dat- dat zijn inhoudelijke dingen die echt door de hervormingscommissie en door de groep, zeg maar, die over de vogel en dergelijke gaan. Ja. Dus daar kan ik echt geen verdere informatie op geven. Wat ik wel kan geven, is dat wij in voldoende mate hebben voldaan aan de voorwaarden. Dat wij dat geld nu op dit moment krijgen. Ja, oké. En wat er verder komt, dan kan ik niet verklappen, want ik weet het niet. Was dat de enige agendapunt? Ja, de andere agendapunten zijn niet zo relevant voor wat er nu, zeg maar, gebeurt voor Curaçao. Natuurlijk. Zeg maar hamerstukken en dergelijke. Ja, geen kogel. Nee, geen COHO nog steeds niet. CMC? Die CMC komt ook niet aan de orde. Nee, Oké. nee. Topinkomens. Dat was ook niet aan de orde. Oké. Nee, wat wel belangrijk is, wij voldoen aan de voorwaarden dat wij de tranche krijgen. We hebben heel hard gewerkt de laatste maand. Ja. En Nederland is ook heel blij mee dat wij in voldoende mate hebben meegewerkt. Ja. En zo gaan we ook door, want we willen gewoon dat dit zo snel mogelijk voorbij gaat. Ja. Oké. Ja. Was het een geruststelling of had u zoiets van nou, dit komt wel goed? Ja, ik had wel een geruststelling, want ik zit natuurlijk in het proces om te weten hoe dat allemaal loopt. Want je moet dus dossierkennis hebben. En aan de hand van wat wij krijgen als dossier, dan hadden we eigenlijk een beetje verwacht dat het toch goed gaat komen. En uiteindelijk is het goed gelukt. Dus we zijn heel blij mee. En ik denk Nederland ook. Dus nu is het kwestie van implementatie zoals CFD had gezegd. Ja, nu komt eigenlijk de andere dingen aan bod. Ik durf niet zeggen implementatie, want ik weet niet wat vervolgens nu komt. Maar wat ik wel weet is, we hebben voldaan tot nu toe. En dat is belangrijk. Ja. Oké. Ja. Ja. Gerfmin, mag ik een andere vraag stellen? Ja, vraag maar. Plaatsvervangende Gerfmin, hoe staat dat? Dat weet ik niet. Dat moet echt via door de minister-president zelf gedaan worden. Want ik weet er niks van. Is het niet te zwaar voor jou om alleen dit werk te doen? Als ik eerlijk zeggen, nee. Maar dat is ook nu, dat ligt echt bij de minister-president. Ja. Oké, dankjewel. Dankjewel. Sim, estamos Gerfmin die Orso, Carlos Manuel, e hoje eu vou também abandonando 40, para assim, 40, Binnenhof, para assim, isso é mais, mas você conhece como não, da papia. Ela passa aqui, você tem que vai, que tem da papia. Sim, Deus me tá, comecei. Lalu kalau bini oleh kami ko sa kanya is 26 nota baiega quando chega de dezembro ok e nota baiega quando chega de dezembro dus kiko het plan to akinang trobe da Javier op het telefoon trobe da Javier no pero Javier nos que sabe comunicar Kiko tá é plano de governo que também hasi o que tem na cabeça de água e por dezembro para sombra avisa ayer anunciar que também corta aqui aia anto agora que nós está ganhando lo qual que nós espera e men é cortamento aqui Kiko tá é plano que dia nós está comunicar plano concreto com nos comunidade a menina se vai poner aqui. Oh, decision day. Ok. Que me se dava de decisão com. Porque me se vai seguro contento hoje aqui. Para bem na dia. Para ela tra o pitu de luna aqui me se visa e ela logra para
nos puede hacer que de este bicho se también. Esa é a verdade, Javier. Pero como vai bem, que pode ser nota genoeg. Nós temos uma abertura assim por si, então como vai bem, ja, sem nada também, não por assim nada. Então agora aqui tem algo que por si, bom, a privacidade, a mim se tem que preocupação se de parte de sustento social que está em januário, que mira a conta vai assim, que sai. Doei. Emil, bedankt hè. Oké, ciao. Pues sorry, não sai um par de colega aí. Sim, pues me tá aí com o ministério que tem uma solução para a parte. Aqui, como bem ministério, também um período de festa, não sabe de festa, pero ja, in ieder geval de fim de jaar, Ja, no? zie, zie. Had je dit verwacht? Nee. Nee? Wat had je verwacht? Weet niet. Ik had verwacht dat we hebben gedaan om de totaalpakketten te krijgen. Dus die 400 en nog wat. Ja. Ja, want ja, dit is niet haalbaar tot december. Dat Ja. is helder, dat is duidelijk gezegd. Dus ik ben benieuwd wat wordt de eisen voor de achtertrans. Dat moet weer gebeuren. Dus ja, we gaan het zien volgende maand gaan we weer hier dan. Ja, precies. Volgende maand staan we hier. En dan hebben we dan nu. Ja. Wat wordt je kop van je artikel vandaag? Que vou lá gravar que brommer. Weet je niet. Nou ja, zo. Ja. Norman, dat moet voorpagina staan, hè? Dat is een opdracht voor jou, minister. Hey, Ja. Mensen staan met de Akinana, ze gaan met de parte directiestraat van AOE. Nou, você de 10 steun. Nós também aqui que está segundo parte, estando com alta que tu vai entrando riba e lei está como. Ando lá no mês de domingo. Já domingo nós mesmo um cantigo contente, não? Nós contente com saia. Que cantiga da? Ela está cantando com de dolo, um dolo. E como me tá querendo pôr já domingo. Isso, sim. E volta assim, dolo. Hey, sila doon tingnan na nos together pa awi ang Tomas claro. Enjoy di bosan weekend. Sali na ko show gas um pouco placa de bacaya mo de economia po day. Mesa me Silvania bisu. Balasa na nga wajud tawad paganti mas minyo. Normal que menti. Pamba bay. Sa um pouco placa gas tigi seng lagi economia day. No está te aginan pa awi directamente voor die ateki. Binnenhof, dus Ministerie Algemene Zaken. Zolang doe je